vreten komt hartstikke goed uit, want vandaag gaan we lekker vreten maken. We maken vandaag een gerechtje gebaseerd op een gerechtje uit China, namelijk de wonton. En een wonton is een gevuld deegballetje, gevuld met een lekker gehakje en allemaal kruiden. En die wordt gaar gestoomd of in een bouillon gaar gemaakt. Maar in Indonesië frituren ze de wonton en dan heet het niet een wonton, maar dan heet het pangsit goreng. En pangsit is een wonton en een wonton is een dumpling en een dumpling is een gevuld deegballetje. En goreng betekent bakken, dus je krijgt een gebakken wonton, een gebakken balletje deeg, een gebakken pangsit. Dat was het woord wat ik zocht. Sommigen van jullie hebben misschien ook wel eens gehad bij een Chinees-Indisch restaurant van die krokante koekjes met een stukje vlees erin. Die doop je in een lekker zoet-zuur sausje en stop je zo lekker in je bekkie. Die gaan we lekker maken vandaag. Ja. En we gaan beginnen met onze zelfgemaakte wonton, pangsit wrappers, deegdingetjes die we zelf gaan vullen. Ja, we gaan een lekker deegje maken. Is dat leuk? Het is hartstikke leuk. Blijf gewoon lekker kijken. Heb je nou helemaal geen zin om deeg te maken? Dan kan je bij de Aziatische supermarkt ook gewoon wonton velletjes halen. Dus dat zijn eigenlijk kleine lapjes deeg. Maar zelf maken is wel altijd veel leuker. Dan moeten we even een mixertje pakken. En het deegje gaan we straks zo dun mogelijk uitrollen in de pastamachine. En dan gaan we een vierkantje van snijden. En dat worden onze pangsit. Ongelukkig. Doe je deeghaakje aan. Gaan we allemaal shit erin gooien. Alle ingrediënten heb je gewoon in huis. Behalve misschien dit. Dit is broodmeel. Broodbloem. Waarom gebruik ik broodbloem? Omdat dat net voor een iets stevige deegje zorgt. Er zit veel meer shit in. Die veel beter shit vormt. En dan krijg je een mooie shit wrapper. Heb je geen broodbloem? Gebruik gewoon normaal bloem. Kan ook gewoon. Ik zit weer interessant te doen. Maakt geen reet uit. We gaan gewoon lekker verder. 210 gram gewoon normale bloem. Gooi je zo erbij. 210 gram broodbloem. Gooi je er ook gewoon bij. 1 œuf. Dat is Frans. Voor eh. Top. Gooi je eitje erbij. 1 theelepeltje zout. Gooi je erbij. 180 milliliter. Gewoon water. En dat gooi je er ook gewoon zo bij. Maïszetmeel gaan we erbij doen. En dan pak je zo. 1 eetlepel. Nog een eetlepel. 3 eetlepels. Pak je deeghaakje. En laat dit nu maar gewoon mengen totdat je een mooi soepel deegje hebt. Af en toe even zo omhoog halen en dan ga je alles even een beetje aandrukken. En dit laat je nu gewoon 5 minuutjes mengen totdat het deegje een klein beetje bij elkaar gekomen is. En na 5 minuutjes ongeveer zet je hem even uit, haal je hem even omhoog. En heb je hier zo een deegje. Een deegje wat een beetje bij elkaar gekomen is en die gooi je zo op je werkbord. En dan pak je die mooie klauwen van je en dan ga je heel het deegje in elkaar drukken. Oh shit, het valt allemaal op de grond. En je blijft gewoon lekker met je polsen, blijf je zo. Een beetje drukken, even een beetje werken voor je lekker vreten, jongens. En je zou het weer terug kunnen doen in je machine. Pak je je deeghaakje weer en dan doe je hem daarop. En dan hoef je het niet de hele tijd met je klauwen te doen. En nu laat je het gewoon ongeveer een minuutje of 5, 6, laat je het nog even mengen in je keukenmachine. En of dat nou is met je mixer of met je blote klauwen, maakt geen reet uit als je maar een mooie, soepele bal krijgt. En heb hier, dames en heren, een best wel stevig, maar soepel deegje. En die bol je een beetje op en heb je hier gewoon een mooi balletje gemaakt. En dan ga je je bol een beetje inpakken en laat je hem voor een half uurtje rusten in je koelkast. We hebben de buitenkant van ons pangsit goreng dingetje hebben we nou helemaal gemaakt. We gaan nu de vulling maken. Ik ga zelf mijn eigen hakje maken. Vind ik lekkerder. Heb je er nou helemaal zin in, heb je de spullen niet voor. Haal gewoon bij je slagertje gewoon 500 gram half om half gehakt en dan komt het ook helemaal goed. 250 gram procureur, gewoon varkensnekje zit hier ergens. En je gebruikt gewoon een mooi stukje runderriplap. Ga je een stuk snijden, haal hier doorheen, heb je lekker gehakje. Even dit een stukje snijden, je procureurtje. En dan pak je gewoon al je stukjes vlees en die doe je er doorheen. Zo. Maak maar een mix van je rund en van je varken. Oeh. En dan ben je helemaal klaar met je mixertje, die heb je ook niet meer nodig. Dus gooi gewoon lekker zo weg. En heb je hier, dames en heren, kijk eens, heel mooi. Half om half gehakje, zie je het? Kijk dan, oh my god, niet normaal, echt insane. Sommige mensen houden ervan, sommige mensen houden er totaal niet van. Garnalen. En die gaan we een beetje ruw choppen en die gaan we door ons mengseltje heen doen. Want dat geeft net meer iets smaak aan ons vullinkie. Vind je het nou niet te vreten? Laat je het gewoon lekker weg. Even zo, het velletje eraf halen. Als je nou garnalen gebruikt, hè, moet je er altijd op letten dat hier zo aan de bovenkant, dat die opengesneden is en dat het poepkanaaltje, dat eruit gehaald is. Want daar zit garnalenpoep in. En dat wil je niet in je eten hebben. Dus kijk uit voor garnalenpoep. Schoongemaakte garnaaltjes, wat ga je daarmee doen? Die ga je in kleine stukjes hakken. Maar niet te klein, want je wil ook het gevoel hebben dat je wat in je mond hebt. Je snijdt ze ongeveer in zulke stukjes. En zo snij je al je garnaaltjes gewoon lekker op. En ga je er gewoon even een klein beetje, ga je er gewoon even zo doorheen. Heb je hier je gehakkie? Wat doe je? Je pakt al je garnaaltjes mee en gooi het zo bij je gehakt. Heb je hier zo 3 lenteuitjes. Klein beetje van de buitenste bladeren ga je die een beetje ontdoen. Die zijn meestal goor en die wil je eraf hebben. En die ga je even in halve ringen snijden.
snijtje. De camera was onscherp, dus ik heb net garnaaltjes gehakt. Heb je lekker onscherp gekeken en deze ook lekker onscherp gekeken. Dus Nick is lekker bezig vandaag. Pak je gehaktmengsel, pak je al je uitjes en die doe je zo. Doe je erin. Twee teentjes knoflook, wat doe je daarmee? Die doe je even in de knoflookpersie. En die pers je zo erin uit. Piep, piep, poep. Heb je hier een stukje gember van ongeveer 3 centimeter en die gaan we helemaal raspen in onze dingetje. Dus die pak je beet. En die ga je gewoon zo in eitje, die doe je zo erin. 1,5 theelepeltje korianderpoeder, 1. En een half. 1,5 theelepeltje komijnpoeder, 1. Een half. 1 theelepeltje zout, 1 theelepeltje sesamolie. 1 eetlepel suiker, 1 eetlepel bloem. Om heel de boel een beetje te binden met elkaar. Pak je die blote klauw van je en ga je heel de boel mengen met elkaar. Beetje je gehakte mengsel een beetje visten en een beetje ermee gooien. Je wil dat het zo aan elkaar gaat binden. Kijk, trek het een beetje uit elkaar en dan zie je dus dat alle vezels en alle shit met elkaar verbonden zijn. Dat wil je hebben in je mengseltje. En als je dat hebt, ben je helemaal klaar met mengen. En hoe weet je nou dat dit goed op smaak is? Pak je het zo, stop het zo in je mondje? Nee, natuurlijk niet. Dat doe je niet. Je gaat het bakken. Wat doe je? Zet het pannetje op. We nemen een heel klein stukje van ons gehaktmengseltje. Maken we heel plat. Gooien we in een pannetje. Bakken we gaar. Proeven. En is die goed op smaak? Is die helemaal goed? Is die nou te flauw? Of denk je, gadverdamme, wat zit er nou allemaal in? Ik vind het niet te eten. Dan kan je het altijd nog aanpassen. Dus zo doe je dat. Onthoud dat. Gewoon doen. Een eetlepel van je mengsel of zo. Die doe je zo in de pan. Gewoon een mini hamburgertje. Laat maar gewoon lekker bakken. Kijk, pak zo je gehaktmengseltje. Die draai je even om. Zet je vuurtje uit en heb je hier zo een klein stukje van je mengsel. Heb je die gebakken? En die ga je gewoon zo proeven. En hij is echt fucking goed op smaak. Tijd om onze wondomvellen uit te gaan rollen en te doen. Dus dat gaan we lekker doen. Zo, heptee. We gaan ons, hoe heet dit kutding wat we ook weer maken? Niet wondons, maar hoe heet het nou? Pangsiet! Yes! We gaan onze pangsietvellen, onze wondomvellen, gaan we dun uitrollen. Kan met zo'n machine, maar kan ook met een deegroller. En we gaan ze zo dun mogelijk proberen uit te rollen. En dat gaan we doen als volgt. Wow, shit! Oh, zat gelukkig nog in de plastic. Je deegje heeft een half uurtje gerust, is helemaal gehydrateerd geworden. Soepel deegje geworden, kijk dan. Die ga je even zo in vieren delen. Die ook, zo. Zorg er wel voor dat je overige stukjes even terug doet in een beetje folie. Gaan we al een stukje deeg al een beetje vormen in een rechthoek. Zetten we hem aan, niet te hoog, gewoon langzaam. En dan duwen we erin. En dan vorm je hier zo, kijk. Oh my god. Nog een keer er doorheen. Pak je een heel klein beetje maïzena. En dan doe je zo al een klein beetje maïzena daar overheen. En ook op de andere kant. En dan zet je hem een maatje kleiner. Zo dun mogelijk probeer hem uit te rollen. Ongeveer, ik denk toch wel 2 mm dik of zo. En nog een keer deeg je er doorheen. Zet je hem even uit. Doe hem weer een tandje dunner. Je moet er bijna doorheen kunnen kijken. En heb hier, dames en heren, je wondomdeeg dinges. We gaan ons deeg eventjes in tweeën verdelen. Dus die pak je ongeveer zo. Die doe je ook eventjes zo op je snijplankje. Dit gaan we eventjes op maat snijden. En we gaan ongeveer vierkantjes maken van 7 bij 7. Pak je scherp messie. Heb je hier zo een meetlintje. En dan doe je 7 centimeter. En dan doe je ongeveer daar. En je doet zo 7 centimeter. En dan doe je daar. En dan is dit zo. Zo. Kijk. En heb je hier zo dus al. Kijk. Een wrappertje gemaakt voor je wondel dingetje, kijk dan. En zo ga je dus heel je deeg plat drukken en dan ga je hem snijden. En als je nou slim bent, doe je een klein beetje maïzena eroverheen. En dan pak je je andere dingetjes die je gesneden hebt en die leg je erop. Zodat ze niet aan elkaar blijven plakken. En dan gaan we de overige even snijden. En heb je hier zo, dames en heren, allemaal maïzena overal. Nog een wrappertje. Beetje maïzena eroverheen. Nog een wrappertje. Nog een wrappertje. En dit doe je dus met al je deegjes. En dan kan je er ongeveer, nou wat zou het zijn, 60 tot 80 pangsietjes kan je gewoon lekker maken met dit deegje. En die gaan we nu lekker vullen. We gaan eventjes een mengseltje maken. Want we willen wel dat shit aan elkaar blijft plakken. Dan doe je zo 2 eetlepels bloem in een bakkie. Ja, dus 1, 2. En dan gaan we een heel klein beetje water bij doen. Even mengen met elkaar. 2 eetlepels bloem ongeveer. En ongeveer 2 eetlepels water. En dan krijg je een soort, kijk, bloempapje. Het ziet er niet uit. Maar hiermee gaan we proberen dat als ze niet vanzelf dicht gaan, gaan we ze helpen. Gaan we ze dichtlijmen. Gaan we even laten zien. Hier hebben we ons gehaktmengseltje en hier hebben we onze... onze wrappers, onze dingetjes, kijk, zie. Half eetlepel van het spul en die doe je zo op je wondom dinges. Pak je zo je vingertje in je bloemlijmmengsel en dan ga je zo de zijkanten een klein beetje heel licht insmeren met je bloemmengsel. Je pakt die hoek, die doe je er overheen
en die doe je naar de andere hoek. Wat ga je doen? Ga je gehaktmengsel eromheen, ga je helemaal aandrukken, dat er geen lucht meer bij zit. En dan heb je een soort driehoek gemaakt. Pak je die ene kant beet en de andere kant, die vouw je naar elkaar toe aan de onderkant en die duw je aan elkaar. En dan heb je hier, dames en heren, één pancietje. Kijk dan. Ik ga het nog een keer voordoen. Je wrapper dingetje. Pak je een beetje van het bloemmengsel en dan ga je alle randjes een beetje insmeren. Pak je een beetje van je gehaktmengsel en die doe je zo in het midden van je ding. De ene hoek doe je over de andere hoek. De randen druk je aan. Pak je alle twee de uiteindes, pak je beet en die vouw je naar de onderkant toe en die druk je aan elkaar. En heb je hier, dames en heren, nog een pancit. En je kan hem dichtvouwen hoe jij vindt dat je hem dicht moet vouwen. Als die maar goed gesloten is. En zo vorm je dus al je pancitjes. Kijk, en onze pancitjes, kijk hier zo, zijn helemaal klaar om te frituren. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we eerst even een lekker dipsausje maken. Voor onze gefrituurde goodness dingetjes. Heb je hier zo een pannetje, vuurtje aan. En heb je hier zo, blech. En dan doe je twee eetlepels boter doe je in een pannetje. Dat is 1, 2. Laat je gewoon een klein beetje smelten. Als je boter dan gesmolten is, 1 teentje knoflook erbij. En die bak je ongeveer een minuutje mee. Als je die dan een minuutje hebt meegebakken, heb je hier zo 1 eetlepel ketchup. 2 theelepels gembersiroop. 1, 2. 2 eetlepels azijn. 1, 2. 2 eetlepels honing. 1, 2. 1 eetlepel van je favoriete sambal. Zo. 1/2 theelepeltje zout. Even door elkaar heen roeren. 70 ml gewoon water gooi je erbij. En laat dit maar gewoon een klein beetje aan de kook komen. En na een minuutje of 10 zo een beetje roeren, zet je vuurtje uit. En als deze saus afkoelt, wordt die ook wat dikker. Saus helemaal klaar. Haal je van het vuurtje. Gaan we een frituurpannetje in orde maken. Zet je pan op, of je hebt misschien wel een frituurpan, maar een pan met een dikke bodem. En dan gooi je er ongeveer 1,5 liter frituurvet in. Frituurpan, crematiestandje, 175. Even zo, ik heb een metertje erop. Bakje keukenpapier, gaan we onze pancietjes, gaan we hier straks op uitlekken. Onze ding is op temperatuur. Bakken we gewoon een paar van onze pancit en die gooien we zo in. Niet te vol. Duurt er ongeveer een stuk of, nou wat zou het zijn, een stuk of 6 doe je erin. En zo bak je ze gewoon allemaal mooi goudbruin in 3 à 4 minuutjes. En dan kunnen we lekker eten. Af en toe een klein beetje omdraaien. Kijk dan, helemaal klaar. Lek je even uit in een bakje met wat keukenpapier. Tijd voor je volgende. En dan ga je gewoon net zo lang alles bakken totdat al je pancit helemaal op is. En dan is het fantastisch. En dan is het lekker. En dan is het mooi. En dan is het leven één groot feest. Pancit helemaal klaar. Kijk, hier zo. Pak je gewoon. Huppatee. Laat ze even uitlekken. En huppatee. Pak zo lekker bakje voor je dipsausie. En die gaan we gewoon zo mooi op je bordje neerleggen. Kijk eens, dames en heren. Kijk. Helemaal zelfgemaakt gehaktmengseltje, deegi, dipsausie. Eet smakelijk. Dit is een pancit. Kijk dan, hij is krokant. Hij is sappig van binnen. Gaan we gewoon eerst zonder saus. De vulling is niet normaal. Is gewoon nog sappig. Hij is gewoon sappig van binnen. En hij is krokant van buiten. Luister. Is niet normaal. Dit wil je toch gewoon in je mond doen? Dit wil je toch gewoon eten? Hebben we ons dipsausie? Doen we hem een beetje in. Dipsausie. Oh, ho, ho, ho. Hou op met mij. Vroeger had ik ze heel vaak in een Chinese restaurant. Kan je ook pancit bestellen. Maar zelf gemaakt zijn ze wel echt insane. Fucking lekker. Pancitfeestje. Zodra ik het doorslik, is het gewoon een polonaise zo naar mijn maag. Meer hoef ik niet te zeggen. Dit is gewoon lekker. Gewoon stop het in je mondje en je wil niet meer stoppen met eten. Dit was Eten Ben Ik voor deze week. Volgende week zijn we gewoon weer lekker terug met een nieuw lekker gerechtje. Ga ik weer keihard mijn best doen om voor jullie lekker vrede te maken. Zodat jullie uiteindelijk ook weer lekker vrede kunnen maken. En ik zie jullie volgende week. Blijf lekker koken, blijf lekker eten. Lekker maken. Thank you.